Hoi! Hoi! Ik jij niet. Nee, aan de kant uit moeten. Hoi! Nou, dit is Teerzak en Lieke. Teerzak en Lieke. Hoi! Nou, praat maar Fries. Fries is de beste taal. Nou, help me. Ja, natuurlijk. Mag ik het even? Kijk eens zo heen. We moeten even doorpraten. Oké. Nou, ik heb in de kamer. Zo. Oké, wat is het? 10 seconden. Oké. 9, 8, 7, 6, 5. Hoi. 2. Sovske morse, ske magelape